vandaag was je willen die pyjama-schoenen, hè? Die size sneakers zo moeilijk. Oké, laten we teksten Nike, Puka, Zog Zigzag, oké. Thumbs. Timberlands, Adira, oké. Vandaag van die Die schoenen, wij zijn winners. de original krijgen. Die winnaars is die ene, die Timberland, oké. Die verloren een is... Check je schoenen in een sokje bij. Oké, jullie zien hoe leren daarvoor die verloren. Laat hem ook, ja. Laat eens zo. Yay! Oké, aanwennen. Ja, gooi het. Ze kan hem mijne gegooid, het is dom. Ja, daar gaat de hier naartoe. Ah. Het is een. Oké, aanwennen. Next one is.